guys? It's your boys. They not like us, and we back with a big booty banger. Okay, yeah. So guys, we're still on the prank calling. So far, so good. So yeah. So this one we're gonna spin to it. This time we're gonna call our family members. Each one is gonna call a family member of his, and we're gonna tell them that like one of our friends or something just passed away, and we're trying to borrow their clothes for the funeral, and then expect, but like, we're not gonna mention any names or some shit. Like, there is a twist. Disclaimer. Yeah, you're gonna see it. Yeah. So stay tuned, stay locked in. We're gonna get this. Big brr, brr. People like talking. Even I won't be like saying that you have been playing. Okay. Like a friend. Okay, first caller, guys. Because Nessie. Hola. Fadi. Tera? Mama is pana. Tengah zaman evolusi tengah afraid mana kurang no tengah sudah perawan ni yang kalau kita dah pasti lah nabi pasti pas dan zaman ni sudah cap man kem perawan as kita masuk masih family itu nak kau itu standard no jadi no perawan ni siapa saya no dah usah kampus tu usah kamu kau no boleh mana afraid kan jadi ni yang benar sini problem beriman jadi ni kesan nak kau kiri dia ni terus lagi cap ekor meri moro. Yang berapa Mei mana pasti akan kalau kita kami kono pesanji ini siapa tina be laut chicken man to ne tu sini man itu saya buat naik kami kan per laut chicken gua masuk nanti man nak ngani itu masuknya dapat tembela suar per pesanji ker pro kalau nanti terus perang lagi cap chicken es favorit anda sih dah kamu kacau for pesanji di mana kali. Ya. Patu sa story tikir skuna sa story ala sa self so. Kamu soalnya pan mekan dah mos cigenera yang bena progresana autifan sam haspi kota. Tani kona. Sam harol. Si vertando hari betul. Ya. Bastante. Maar is dat een dag net vrijdag gaan brengen same time. Chicken, zoals moest nu. Terug was hij toen lijn met die leek. En terug was hij net maar. Aye, ik was op pad. Ik had al zondag laatst 2 weken zondag teruggekomen. Of niet 2 weken, laatst zondag teruggekomen. Die 8e. Ja, toen hoor ik die dinsdag. Ja, ik ga het niet liggen. Ik ga het kijken. Niet wat nu voor om jullie kleren. Draaien ook zo. Ja, maar check net nu lang man. Kijk naar die broer man, alsjeblieft man. Ik weet ook zelf, ik zal andere mensen gaan vragen maken. Verstaan je? Ja, nee. Ik zal nog een checken dat jullie join komen. Geloof. Wat kreeg ja, dan ga je net touch. Geloof bro. Dus ja, maar bro. Ila kau jauh besar na. Anak anak. Si eka, aku dah kira. Langkali, slecht die nomor salib kaya ni. Seva moet dope like kuila ni. That's all it. Yeah, let's call guys. Manet. Yeah, alright. Tos. ja, Wat sê hulle maar seker? man. Ek sien dit gelukkig ja. Ah? Oh, die hallo so sê sorry. Man sê hard hallo. Oh, ja, die voorman is die man kan ook voor bro. Oh, van 'n beloe kind gevraat man. Gou. Wat sê? Sê jy man, daar's 'n Brahman, wat die was skoon se oukie. Wat afwas se neef wat afgesterf het man, kyk dit. Nou ons moet nou ry man en jy ken die mense hulle kry swaar ding dit. Die familie goed wat. Nou wil ek gevra kan ek 'n broek
jou daai swart dopa van jou en daai swart hem van jou net vat, laat die man net daai tak wat nou dood gesteek is. Laat die man net Vrydag gaan aantrek en dan dinge is die dan bring jy die klere terug. in alle op. Ja. Die broer is nie werken. Is nie mal. As gas na. Mas é normal. Aí eu vou não sei. Malo. Es waarom nou gaan praten. Die waren Kalila. Sabe dat zo de Next is no issue boy. Saksi ke game se chocolate job de dag is on YouTube. Gimme some of that yum yum. I said give me some of that yum yum. Give me the yum yum. No. Agora ita, tai peanut butter flavor. Ya gini neta, como berapa? Yo. Tienes. Tahu kali. Ab main lang. Oh, no. Check. Ausal check. Kau itu juga. Oh, bagi. Yo, jangan tadi minutin kau. Kasih bayi ni. Sat mana gitu kau? Yo. Oi. No, Es nga wat se di. klaar nie man. Kunjan puta. Kyk hier man. Soos nou, ek is op pad kon na toe Chepty. Is ja. Nou daar's 'n ander bra man. Daar's 'n ander bra van my wat hy's geraak. Hy's geraak. Hy nog 'n kai bestaan dit. Nou die mense het gesê ek moet ook my kan bring. Nou my kan is ek wil net eintlik vir jou gevra het. Kan jy nie mense uit help man te ken om te sê hulle soek 'n soet van die man kan musikaal in die Shanike Leni. So hulle soek 'n soet laat ons net die man kan aantrek. Ons sal weer teruggee man. Wat? Ja, die man soek 'n soet laat hy net kan aantrek van soos nou die mense mos nie zakkie man. Moet ek 'n soet vir 'n dooie persoon gee? Ja, hulle sou teruggee man, please man. Of een van nou Chelsea t-shirts, ons klomp Chelsea t-shirts. Hoeveel jy iemand 'n dooie ding, vir wat dooie ding, dan moet jy die ding teruggee. Dat hy dooie gee vir my, ek kan nie daai ding doen. Ek soek nie vir Dit niemand in Windhoekie. Ek ken maar Ons sal hom bleach, bra. Bleach vir wat? Laat die gees uitgaan. Laat dit sien net die leeuke in die kas, maar die leeuke weet dan gaan die leeuke baie. Dit is heel goed. Ja, dan is er maar nog vrij op. Ja. Dat passa maar, die maar doe je goed. Nee. Ons ja net toe gevang. Oh, man, solo Buddha vir die content. Much love, Mazakan. Ons het hom gevang bro. Easy. Next call. Maar wat die Wat sê hulle? Mama, wat kijk? Waar is die man dan? Dat is voor mij een kop. Waar boos hij? Goed, Jura, Nou, ik wil niet gezegd man. wat? Wie is die Anna Audi van mij was nou die aan gesteek man. Ja, Nou, toen die man gaat kan je goed te zien zijn. ja. Nou, wat is die man familie is ook zo op te gaan naar die zaak goed en niet. Nou, ik wil net deel uit van like, zoals die man like ik lees dat zinnetje en dat t-shirt die leen. Ik ken dat die man het nat, die goed is dat nat. Ik ken een die leg le. En als die man klaar, dan ga je deel zo visa. Nee, weet los. Hoe zie je met die man uit niet hoor? Ik denk het man. Hoe kom je zo weer? Ja, die man uit niet hoor. Ik kom geen deel zo visa man. Ik weet kleren niet man. Net dat wat je dat klinkt beetje alles in je sok is ook. Ken je toch wel? Nee, ik zeg voor jou, die dingen nee. Dat was zo heel veel boos in dit. Dat is het heel boos. Dat was meer een boos, nou zo heel veel boos, hoe ik voor jou ben, moet ik dat zeggen. Dat nog heel kort. Dat was ook zo nog zo, dat doe ik voor jou zeggen man. Ja, dat misschien niet zo. Nee maar die dingen, als die man klaar, toen wou je dan gaan met heel zo zeggen man.
Ja, dus. En dan nou, ik ken ook je wat al gebeurd. Hoe kan die man zo zeggen? Ja, dat is een story day. Nee, jong, die man, die helpt me was net again, net voor die één dag. Dan kun je met hem onze leek zien, zeg. Dan leg je man het liefst na niet leken. Ja, maar ik wil ook doodgaan. Die zou mijn kleren. Die zou mijn kleren hebben. Nee, ik was staan niet van, wat was je gezegd? Ik geloof niet van je. Ik geloof niet, ik ga niet zo doen. Ja. Dit was doen, dus ik kom ook aan, bro. Ja. Yo, let's go over the guys. Yeah. Hello. Yeah, How are you? I'm good at you. I'm lekker, you know, mas. It's Owen. It's you. What kind? Why are you calling me from an unknown number? Because my number feels also unknown. What? Okay, listen, I'm on my way to Windhoek now. Cause somebody, my friend, actually my friend's sister, she was robbed, and then she was stabbed, and now she just vanished now. She's dead now. Ari? Yeah, it's a very tragic story. Now the thing is, the people, her family don't have money, actually they don't have the funds to cover the financial expenses they have. Yeah, so they asked me to call someone who I know for they wanted even if it's a dress or just a crop top so the person can just wear it in the coffin. I will bring your clothes back. Where? Huh? What are you trying to do right now? No, the person in the coffin, the girl, I'm looking close. Yo. Hey! Ik zoek kleren waar, man. Net zo alles is een rock of iets. Laat je niet kan aantrekken, laat je niet, otherwise lekker niet koffer niet. Ik zou waarschijnlijk eens terugkomen gaan als een klaar. Listen, can I say something? Yes, This might sound very weird, yes, like yes. or like very off. And I know there's trend where people call each other to ask for clothes for somebody that passed. No, listen. My apologies. Sienna, Yeah. listen, I'm serious though. No, my apologies. I don't have something I can borrow at the moment. Okay. Even your sockies will fit, man. Please. I can buy her a pair of socks. It must be worn by a person so that the dead body can inhale the living essence. For what? We both know you're just... I'm not joking, I'm serious. You know when I get serious, I'm serious. What? No, my apologies, but I can't give you my socks or my clothes. I will give it back to you, dog. Even if I was to give you those things, I wouldn't want it back, respectfully. Then I will force you to take it back. Are you lying or like is this actually a true story? I also want to know. But, yes, I'm telling the true What? story. Huh? You also want to know what... No, no, it's true. Yeah. No, I'm sorry, but I don't have... Oh, man. You're putting me in a very weird spot right now. Are you lying to me or like this is a trend thing, Mars? Will I ever lie to you? I don't know. Have I ever lied to you? No, but like right now you might be lying. Just trust me. Nah, I'm so sorry, but I can't. I'm not laughing because it's like... It's emotional when you are laughing for.
at this situation, it's so like, oh my word, oh my word. We're not gonna do that. First of all, you laughed as well. That's why I'm. No, I wanted to sneeze. You wanted to sneeze? Yes, I have a little cough of a cold. Your sneeze sounds so horrible. Maybe you should check it out. Yes, I should also check it. But sorry, girl. I'm really sorry. Like, call her cousins. Try calling her cousins. Okay. I feel like you're lying. Please tell me you're lying or something. Do you want to hear that I'm lying? Cause I actually feel bad, bruh. Why? If it is a true story. Don't feel bad. Just give the sock. No, I'm sorry, though. Let me buy her socks or something. Okay. Yeah, guys. Ana mensen full emotional wat die zijn. Maar disclaimer ja. Die is goed wat die. Die neemt zo wat het lijkt als jullie wat maken. Ja. So don't feel bad. Don't kan sommige mensen wat lijkt emotional. Hola. Wat ze? Ngama. Jong, zit wat? Ani town. Oh, nou wat man, ik wil wel gaan vragen man. Zeg je man, ik ken dit met massa ken man. Ja, nou die ding is man. Dat is een brava man, niet 12 man. Eigenlijk een neef van mij wat hij zei het, man, dat was die dood man. Ja, nou ik rij morgen in dit. Ik wil gevraagd man, het is niet misschien een hempie daar of zo wat ik. Net die man van die man zijn familie krijgt zwaar in dit. Nou, ons allemaal moet iets contributen. Nou, het is niet een hempie naar soepa daar waar ik net die man kan na die vrijdag gaan en dan brengen je kleren terug. Oh, ja, nee, dat kan niet. Dan breng je kleren terug. Waar is het radio? Om mijn bij kan deze size man. Ja? Ik kan deze size man. Oh. Ja, dan na ik net die man, die kan daar zijn man niet kussen le maar dat die mensen ook net die man niet dom check is in die man net mal ligt. Dan breng je ook kleren terug toch. Wat kijk? Ja. Dan breng ik eens aan die. Dan breng ik eens aan die. Dan moet je net die jubis wat man. Die man is een familie zich gaat lopen. Ze zijn niet moet terug gaan brengen. Die man kan niet goed aan naten. Nou, zo. Ah, nice. Ik zal ook dat meer als die kassie is. Zo. Zou check om te zeggen, jong. Vind je deze denk die mannen lekker hier. Last call of the day. Hallo. Hallo. Hello? Hoe gaat het? Alright, hoe gaat het? Zo rijdt het malen man. Oh, hoe is het? Ja man, hoe is het? Als ik ga ik masuk zo bikin maar zo rijdt man. Nee hoor, kom maar. Hou op man. Ja, ik wil wel gaan vragen man. Kijk, ik moet morgen kit man zo rijden man, vind je? Nou dat dan nog van mij gaat zijn man. Nou wil ik beter dat zien, ik hoor dat die daar een rok misschien wat ik waar kan leren. Dat is net als ik vrijdag niet kussen leed dan trek ik eraan, dan breng ik je terug als ik terugkom op de bij vrijdag. Keesram benai. Ik zeg Toita. Hoe gaan die zo wel zeggen? Para zondag is er goedkoop ze kleren. Als ik krijg me ze jaren. Kom aan bro, als je graag die moet niet vloek goed en dat is toch. Maar rere paar malen paar past het nou rere hoe Ja, kijk eens, de mensen dat ons moet contributen, nee, like die mensen, die familie, zijn omstandigheden zien, en zo allemaal moet iets gaan brengen. Nou, dan gaat zeggen dan naar vrienden, bro, waarom kan ik niet piali? En dan vraag ik jou, en dan breng ik ons net die ding terug. En dan zeggen wie mensen denken van die, ik breng dat terug.
man, die bloemen zit mos kleren gehad, daar zijn kleren. Is die formal kleren nie? Die kleren is weggegooi. Is die formal kleren nie? Het is die tati roken daar. So dis sa kan ni Albi. Sorry kan nie kasi amar marama di tan amari chung awa khoi di sarai anakai. Ne mas sai des no petla kliman ni ha. Okay, ngas is alright ne. Jammer. Alright. Shap. Ako teknologi itu bukan nikah. Ako may biar. Diteres kaya na content. Bukan tuh yang bidang angolet. Kayak petla. Jangan kalah, guys. Yo.